Welkom bij de allereerste aflevering van Danny loopt stage bij. Vandaag zijn we bij de eetkamer en we gaan eens zien wat we gaan doen, want ik heb totaal geen idee. Ik krijg schijnbaar 3 opdrachten en we gaan het zien. Kom mee naar binnen. Hier stage komen lopen, bij wie mag ik zijn? Dat mag bij mij. Bij mij, hoi Danny. Hoi, Laurien. Hoi Laurien. En bij al mijn collega's. Hey allemaal. Hallo. Vinden jullie het goed als ik een dagje mee kom lopen bij jullie en kijken wat jullie doen? Als ik goed ben, mag ik er niet komen werken? Dan ben je van harte welkom. Top. Goed, dan gaan we even de spullen wegleggen. Ja, is goed, doen we dat. Yes, kom mee. We gaan beginnen met opdracht 1, de horecatraining. Ja, bestaat uit 3 dingen. Belangrijk is in de horeca efficiëntie, gastvrijheid en vooral hygiëne. We gaan nou de handjes wassen. Je weet ze gewoon uit je kop. Ik ben het alweer vergeten. Efficiëntie, hygiëne en... Hondjes lossen. Dat was de hygiëne. Ja, dat was die... Ja. Wat was die andere nog? Gastvrijheid. Gasvrijheid, ja top. Ja. Zullen we handen wassen? Kom, we gaan we. Handen goed wassen. Was regel nummer 3. Dankjewel. Ja, vroeger. Zo, alsjeblieft. Ja, nummer 2, efficiëntie. Het is natuurlijk belangrijk dat je weet hoe je gasten moet serveren, eten en drinken neerzetten. Dus we gaan even oefenen met bordjes lopen. Top. Ja. 2 bordjes voor je aan de benen. Alle 2? En om het spannend te maken, leggen we een eitje erop. Oké. Dan gaan we eens een lekker rondje lopen en proberen het eitje stil te houden. Wat dan als hij valt? Hij moet goed oefenen, hè? Moet goed oefenen, hè? Niet laten schrikken, hè? Klappers in de handen. Nee, dat gaat fout. Oké, voor de mensen thuis. Mij is het gelukt, maar ik zou dit zeker eens een keer proberen. Dit is niet makkelijk. Hey, ik ben wel best wel trots, toch? Ja. Heb je goed gedaan, hè? Even neerzetten, even kijken of ze nog heel blijven. Ah, dit ziet er makkelijker uit dan het is, denk ik. Dat gaat goed. Kijk. Ja, en dan gaan we hetzelfde eens proberen met drinken. Nu moet er natuurlijk ook heel aankomen. Met 1 hand. 1 hand. Ja, gaat dat lukken? En weer eens een rondje lopen. Dan gaan we weer, hè? Dit is wel oké. Ik ben hiervoor geboren om dit te doen. Makkelijk. Kijk. Mag ik weer neerzetten? Zet hem maar even neer. Dat zijn al 2 van de 3. Voor een vakman. Oh, Ja. horen jullie? Zeg dat maar nog een keer. Nou komt het belangrijkste, de gasvrijheid. En dat is meer een theoretisch stukje. Oké. Ja. Wat is belangrijk bij gasvrijheid? Vriendelijk zijn. Beleefd zijn. Ja. Vragen of ze nog wat erbij willen. Heb je dit eerder gedaan? Hoor? Elke dag. Nee. Ja, dat is helemaal de goede antwoord. Oh, ja, echt? Ja. Hey. Ja. Dus inderdaad, als gasten binnenkomen, beleefd zijn, vragen hoe het gaat, tafeltje wezen, vragen of ze Oh, natuurlijk, ja. eten, vragen of het gesmaakt heeft. Ja. En bij vertrek wel een goede dag wensen. Top. Ik ga het proberen allemaal te onthouden. Ja, dat was de horecatraining. Het ging lekker. Dankjewel. Ik wil jou ook eens zien lopen met die borden. Wil je dat 3 zien? Wat, 3? Komt hier een appeltje eitje zeggen? Nee. Wat? Nog een broodje erbij. Nee, dit gaat... Ja. En dit gaat goed? Moet ik ook nog gaan wandelen? Ja. Dat kan. Dit kan ik echt niet. En wat een tempo. Ja, kijk, dat is 16 jaar oud. Ja, 16 jaar doe je dit al? Wauw. Nou, dit heb je goed gedaan. Lekker. Nice. Ik denk dat ik er klaar voor ben, hè? Ja, Opdracht 1 is... geslaagd. Hoppakee, Helemaal yes. geslaagd. Gedaan net. Haha. Hey. Wat ben je allemaal aan het maken? Een verse muntthee. Oeh, die ruikt wel lekker. Ja, Ja, ik wil eigenlijk nu zo'n koekje gaan eten, maar dat mag zeker wel niet, hè? dat mag eigenlijk niet. Jammer. Dankjewel, jij bent de beste. Jij bent de beste. Oeh, die zijn ook echt lekker. Maken jullie die zelf, die koekjes? Nee. Nee?
Maar staat wel Bijzondere koekjes. bijzondere koekjes op. De doos krijgen we die. Maar als ik hier zou werken, zou die doos al leeg zijn voordat we gaan beginnen. Tijdens het werk mag niet gesnoept worden. Oeps. Dat snap ik wel. Oké, deze gaat naar tafel 21. Ja, ik heb goed geoefend. Tafel 21. Ja, één hand. En nu is het wel wat spannender, hè? Als dit fout gaat. En ze hebben ook overal hindernissen gemaakt, zo met opstapjes, afstapjes. Oeh. Dankjewel. De volgende bestelling staat al klaar, dat gaat snel. Dat gaat heel snel. Deze moet naar tafel 10. Tafel 10. Zo gaat het niet maar die is. Ja, is goed. Tafel 10, we komen eraan. En wat is het dan? Tafel 10, ik heb 2 keer heerlijke cola zero. Heerlijk, ja. Voor wie is de cola zero? Ja, van mij, ja. En voor jou? Ook. Kijk, alsjeblieft. Dankjewel. En nog een cola zero. Kijk, ik heb hele goede hulp vandaag. Dus. Het beste, Wel eens maken. het beste hulp wat je kon krijgen. Oh ja, dat gaat niet, hè? Oh, hoppakee. Dan kan ik gewoon even lekker gaan zitten hier, toch? Even niks doen, hè? Even pauze. Ja. Dan kan je nou koekjes gaan eten, toch? Nee. Jawel. Jawel, ik wil koekjes. We mogen niet snoepen tijdens het werk. Zijn jullie het daarmee eens of niet? Laat het even weten in een reactie. Ja, nee. Hier komt nog niemand. Hopelijk. Bijzondere koekjes. Danny. Niet zomaar koekjes eten. Waarom? Je hebt koekje in de mond. Oei, oei. Mogen we niet tijdens het werk? Moeten de koekjes wel verstoppen, Vivian? Heb je Ja. gedaan verstopt? Oeps. De volgende ronde is koffie maken. Oké, dus we gaan nu koffie maken. Wat hebben we nog? Een koffie? Koffie en Cappuccino. cappuccino. Dan houden we het hier een rondetje op. Oh ja? Oh, dat is wel handig. Ja, En dan doen we allebei de suiker. oké. En dan pak jij de melk. Ja. Overal eentje? Eentje. Gewoon zo? Nee, bij de cappuccino hoeft geen melk. Oké, en welke is cappuccino? Maakt er niks uit. Oh, dat doen we daar zo. Dus. En dan mag je Oh, een koekje pakken? mag je niet opeten. Je zegt toch een koekje mag pakken? Nemen voor het steun. Nee. En dan mag je 2 van die bakjes met slagroom pakken, die leg je daarin. Oké, wat moet ik doen? Gewoon een deze knop duwen. Ja. Ja, en als de koffie maken, Oké. dan doe je Dit ziet er wel echt heel moeilijk uit. eerst op de vriezen, doe je dan hierin. Ja. Volgende. Je hebt het vaker gedaan, hè? En dan hebben we eerst koffie. Ja. Dan doe je deze. Oké. Dan moet je even wachten als het klaar is. Ja. Oh, dat is wel echt een echte koffiemachine is het, hè? Niet gewoon zo'n apparaatje. Ja. En dan mag jij de cappuccino maken. Oké, moet ik met dat ding? Met deze, want dan hebben we eentje. Zo, hè? Zo. Stampen, ja. Zo. Het is de eerste keer dat ik dit doe in mijn leven, mensen. Dat is geen grapje. Doe je ook deze. Oh, dat is wel weinig, hè? Dat is normaal. Oh. Zo. En dan mag je hier 1 cappuccino optikken. Goed erop trekken. Ja. En dan mag je pakken en dan mag je hem hier erin schudden bij de... Het hele ding? Moet er dan... Maar gewoon tot aan het houden. Dit hier. Maakt er niks uit hoe? Moet je hoe draaien of maakt er niks uit? Of er niets? Super nice. Die moet goed. Ik ga misschien een figuurtje maken. Is het Danny Powers logo? Ja, juist. Dan pak je een dienblad. Aha.
Ja, sorry, volgens mij moeten de mensen best wel lang wachten. Ik ben niet zo snel, hè? Is niet erg. Als voor de eerste keer hoef je niet echt snel. Dat is waar. Dan pak je de 2, Ja. Met een koekje. dan pak je, Nu heb ik pauze. pak je een bolletje. Ja. Dan leg je die op de... Ja. En dan mag je hem op de pauze zetten. En dan breng je een ander collega naar de tafel. Oké. Alsjeblieft. Jawel. Dit is tafel 11. Oké, top. Ik ga wel even kijken wat de mensen van de koffie vinden. Ik kan jullie wel vertellen, dit wordt de beste koffie die ik ooit heb gehad. Echt waar? Ik heb die gemaakt met heel veel liefde. Ik heb echt mijn best gedaan. Dus ik kom dadelijk even terug om te vragen hoe die gesmaakt heeft. Goed? Ja, durf niet te zeggen dat het niet lekker was, hè. Goed gedaan. Oké. Ja? Wat lief? Even een lepeltje. Oh, ben ik die vergeten? Ja. Een lepeltje. Ik ben een lepel vergeten. Kijk, nou moet het toch helemaal goed komen, hè? Alsjeblieft. Niet altijd serieus, maar toch? Soms. Het is niet altijd serieus. We hebben natuurlijk wel op zijn tijd, als het wat rustig is, dan kunnen we gerust wat onzin uithalen onder elkaar. Maar als het druk is en we moeten echt serieus, Ja. en ze zeggen het ook, dan is het even streepronder. Dan moet je ook met z'n allen, hè, Echt precies. serieus. Echt daar zijn voor de klant. Actie, ja. Ja, ja, mooi. Goed. Maar als we dan nog zouden denken, dan is het niet de bedoeling. Nee, precies. Dan werken we hier ook niet meer zo heel lang, denk ik. Dan keuren ze niet goed. Kijk, er kwam een bonnetje. Oké. Chaux Fontaine rood. Chaux Fontaine rood. Dat is denk ik Spa-rood, toch? Kijk of ik die nou moet maken. Ik hoop het niet. Ik ben nu al een beetje moe. Oh, kijk eens zo snel. Vivian is echt snel. Hoppakee. Gewoon, boom, binnen een paar seconden 4 flesjes open. Oh, zou ik hem dan brengen? Ja. En welk nummer, tafelnummer is dit? Tafel 20. Ja. Goed bezig zo. Ja? Kijk. Maar die moet naar tafel 20. Wil jij mij vertellen wat tafel 20 is? Bij die grote Oh. Kijk eens, oh, daar ging er al bijna fout. Oeh. Tafel 20, dat zijn jullie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mensen? Of ik ben wat vergeten? Nee, heb ik het goed gedaan? Kijk. Ja. Zet ik het even neer. Het liefste zou ik nu zeggen, Pak het maar. alsjeblieft, maar dat mag helaas niet. Dus ik mag weer even Spa-rood. En niet eens, niet, oké, natuurlijk. Alsjeblieft. Dankjewel. Kijk eens. Zo. Alsjeblieft. Dankjewel. En jullie. Ja. Of dit zo goed gaat. Oppassen, hè? Ja. Ik heb net een training gehad, dat hebben jullie gezien, hè? Ben je hier aangekomen dan? Ja. Oh, nou. Alsjeblieft. Dank je. Zo. Kijk eens. Tafel 20. Ja, lekker. Eten. Ik had honger. Ja. Nee, die is geen tafel. Dit is niet tafel 20. En tafel 20. Nee, die is voor mij. Mag je ook wel weten. Ja, je hebt het gehoord. Ik ga hem opeten. Tafel 20. Oké, daar gaan we, hè. Ik ga achter jou aan, goed? Polonaise. Oh, Polonaise, hè? Oké. Ik heb hier iets heel lekkers. Voor wie is dit? Wie is dat? Dan moet je de naam zeggen en lunchplank met tonijnsalade. Lunchplank met tonijnsalade heb ik. Kijk eens. Alsjeblieft. Dankjewel. Laat het jullie smaken. Ja. Kunnen we tafel 33 opruimen, want we zijn klaar met eten. Oké, ja, is goed. Top, doen we dat. Moet ik het dan ook afwassen? Nee, dat moet je gewoon in een kwartje zetten en dan worden de vaat. Want dan kan ik de vaat wassen. Een vraag, ja, hier is nog van alles lekker eten over. Mag ik dat opeten? Nee, dat lijkt me niet zo lekker wat mensen aan hebben gegeten hoor. Ja, maar ja, oké. Ja, nee, ik denk niet. Zullen we nu naar de afwasruimte gaan? Dan laat ik zien waar die is. Het is goed, ik vind het ziet er zo lekker uit. Als je hier komt werken, dan krijg je lunch als je pauze hebt. Wacht eens even, zeg dat nog en wat zeg jij? Als je Als ik hier kom werken dan? krijg je lunch in de pauzes, dan mag je kiezen wat je wil eten.
En een portie. Alles. Danny, je bent een stagiair. Ja, precies. Mag ik dat dan? Moeten we dat vragen in de keuken? Oeh, het wordt alleen maar beter hier. Oh, ik dacht hier was een kantine, dacht ik. Nee. Oh. Oh, ja, zeg maar. Ja, dankjewel. Zo? Ja. Oh, Zo? oké. En dan? Of een stek daarin. Mag ik dat gewoon zo erin gooien, zo? Ja. Zo, oh, dat is leuk, hoor. Mag je dat bord ook gewoon gooien? Nee, niet hier. Oh. Dat weet dat vandaag niet zien, hè? Waarom niet? Waarom willen jullie het niet zien? Omdat ik die gisteren ook al een keer of 6 in handen heb gehad. Oh, hebben ze wat laten vallen? Ja. Oh, ja. Dat was ik niet, hè? Of dat in die machine was, maar ik hoop het niet. Oh. Ik hoop in ieder geval niks van porselein. En hoe gaan we dat dan nu zien? Als hij klaar is. Je doet altijd als er alles binnenkomt, dan doe je dat afwassen en dan zet je het weer terug? Of hoe werkt dat? Nou, eigenlijk, nu sta ik dan toevallig Ja. met een collega bij de afwas. Maar nu, ja, dan is dat 3 kwartier. En dan, laat ik het zo zeggen, normaal is dat van 10 tot 11:15. Ja. Zijn 2 collega's. Oké, dat wisselt zich altijd. Dan van 11:15 tot 11 staat er niemand. Dat er even Oh. verzameld kan worden. Ja. Dan van 11 tot 11:15 staan er weer 2 anderen Ja. in de afwas. Want ik kan zeggen, ik heb dat wel eens een keer gedaan. Dat ik een complete dag in de afwas, omdat het toen zo druk was. Ja. Toen ik van die afwaskamer hier eruit kwam, ik kon geen afwas meer zien. Ja, dat denk je, als je de hele dag hebt gestaan. Boah. Oh, dan weet ik dat voor eens een keertje op zo'n niet erg. Nee, zeker. Maar dat was toen op een dinsdag. En op dinsdag heb ik gewoon nog de taak thuis afwas. Dus toen werd Oh ik nee! goed. Wat zei je? Nee, vandaag kan het niet meer. Ja, dat zei ik dus wel, maar ja, ik heb het toch maar gedaan. Volgens mij is hij klaar. Ja. Zullen we eens gaan kijken? Oh, Oh. dat was maar een bak. Oh, het was maar een bak. Nee, de blikken veger heb ik niet op. Kijk, top. Hoe lang werk je al hier? Ik werk al 2 jaar hier. En wat doe je? Ik ben begeleider hier van de jongeren. En wat houdt dat in? Nou, dat we eigenlijk samen de werkzaamheden in de horeca uitvoeren. Dus ja, we begeleiden ze, we sturen ze aan. Ja, zorgen dat ze hier een hele leuke werkplek hebben. Ja, en werkt iedereen evenveel? Bijvoorbeeld 5 dagen per week? Nee, dat verschilt echt per jongeren. De ene is hier stage aan het lopen, de andere werkt hier wel al 4 dagen. Ja, een paar uur stage. Ja. Kan ook. Dus nee, dat verschilt heel erg. En Oké. ook de werkuren, de ene werkt de hele dag, de andere werkt wat korter. Heb je ook mensen die dan ook echt 5 dagen per week werken? Of dat? Nee, wel 4 dagen. Dat is best veel, hè? Ja, Ja. En dan kunnen ze het zelf ook aangeven dat ze meer of minder willen? ja, dat mag. Oh, fijn. Ja. Ja, mooi. Ja. Top, dankjewel. Mooi sneden, hè? Ja, heel veel, ja. En die gaan allemaal op? Ze zijn allemaal op in het bakje, ja. Echt? Ja, En doe je dan ook stiekem zelf wel eens eten in komkommertje? heel stiekem. Dat zeggen wij niet tegen de mensen, oké? Dat is lekker, hè? Wat doe je nog meer? Doe je maar dan is het super gevaarlijk voor je vingers. Ja, klopt. En hoe doe je dat dan? Heel voorzichtig zo. Niet met de handen in de buurt, want dat gaat verkeerd. Nee, precies. Nee. Heb je al eens in de vingers gesneden? Nee, nog nooit. Gelukkig. Top. Hebben we daar nog wat te snijden of vandaag niks meer? Geen idee. Oké. Dat gaan we dan zien dadelijk, hè? Ja. Top. 2 Haiti. Het is het handigste, zeg maar, als ze gewoon gemaakt worden en ik niks hoef te doen. Toch? Ja. Dat ik gewoon lekker niks ga doen. Oké. Zo kan dat ook, of niet? Maar ze zijn al voorgewerkt. Oh, ze zijn al voorgewerkt. Op te leggen. Oh, dat is wel fijn. Yes. Dit heb je alleen voor mij gemaakt. Oké, Dat was ik wel beter. wow, horen jullie dat? Wat is jouw... Kom eens hier, zou ik eens bij mij staan. Wat is je functie? Wat doe je hier? Mijn functie? Ja. Ja, we zijn met z'n tweeën, doen wij eigenlijk de jongeren begeleiden in deze keuken. We serveren dus voor alle gasten die gewoon hier komen. Maar we hebben natuurlijk ook te maken met de RODA-spelers. De RODA-spelers komen ongeveer 5 à 6 dagen in de week. Zo. Dus die komen... Werken die zoveel?
Ik denk dat die harder werken dan we zelf denken eigenlijk. Dat die toch wel heel hard werken. Ja. Ze komen ontbijten, dus dan komen ze om 8:45 ontbijten en ze komen om 12:30 altijd lunchen. Zie je ook wel eens spelers die gewoon te laat komen? Dat krijgen we niet altijd 100% mee, maar ze krijgen wel altijd straf daarvoor. Dan moeten ze altijd Limburgse Vlaai daarvoor meenemen als ze dat doen. Oh, kijk. Ja. En hoe lang werk je al hier bij de eetkamer? Ik werk vanaf 1 juli ben ik gestart. Waarom bij de eetkamer? Komt mede door dat ik de andere chef ken van de eetkamer Hoensbroek. Ja. We hebben altijd contact gehouden en ik heb eigenlijk altijd een beetje warm gehouden dat ik het ook wel heel leuk vond. Het leek me altijd leuk om hier te werken met de jongeren, om hun te begeleiden. Ik ben zelf ook leermeester, dus ik heb heel veel stage leerlingen gehad om te helpen. Ja, dus, en ik moet zeggen, het was voor mij wel heel erg wennen, maar ik vond het ook heel erg spannend, dat ook, maar ik vond het ook dat heel veel mensen het ook wel best wel wat kunnen. Dus ze konden al een ontbijtje zelf maken, ze konden al een plankje zelf maken. Ja. En je zag dat daar structuur in zat en dat proberen we eigenlijk wat aan te houden bij de jeugd. Ja, en dat is heel belangrijk en dat we dan ook gewoon kunnen werken en een beetje in de maatschappij kunnen bezig blijven. En, heel belangrijk. Ja. Wat heb je eigenlijk hiervoor voor werk gedaan? Hiervoor heb ik in heel veel zaken gewerkt. Ik ben chef-kok geweest bij de Lodge in Vaals. Ik heb kasteel Doenrade, kasteel Ter Worm. En nu je weet wat je hier krijgt, zeg maar, en wat je terugkrijgt van het personeel, zeg maar. Had je dan hier eerder willen werken of toch ervaring? Ja, ik heb wel altijd proberen warm te houden en hier eerder te kunnen komen werken. Ja. Ja, de kans kwam er opeens toch tevoorschijn en dat is wel mooi. Ja. En het leek me altijd leuk om met de jeugd hier zo te werken. Ja, heel fijn. Ja. Top. Ja. Dankjewel. Dit is opdracht 3. We gaan 2 high teas maken en dat zijn de luxe vorm van de high tea. Okay. We hebben 2 soorten. We hebben de luxe en we hebben de royal vorm van high tea. Eerst gaan 2 soepjes mee. Dus je krijgt als voorgerechtje 2 soepjes. Ja. En dat wordt allemaal tegelijk geserveerd? Nee, eerst de soep. Oké. En daarna wordt er een etagère gemaakt met de hartige. En hier onderop komt de zoete gerechtjes. Top. Het zijn 3 zoete gebakjes. Ja. En hier komen de hartige op. Met een pasta salade komen erbij en een warme vega quiche. Ik ga het proberen te onthouden. We gaan eerst 2 stukjes maken. Mag je de maatbeker vullen? Als het soep in of niet? Hier is de soep, ja. Dat is het wel soep, ja, maar ik weet niet hoe ik die nou eruit ga halen, die soep. Oh, kijk, op de lepel al. Dus jullie maken ook lekker, de soep is gewoon helemaal vers? Ja, elke dag. Elke dag? Elke dag maken we altijd een andere dagsoep. Oh? Ja, omdat we eigenlijk dagelijks ook zo natuurlijk vaste gasten krijgen. Ja. Dus we willen altijd wel wisselende soep hebben. Dus gewoon 2 lepeltjes. Ja. Een maatbeker. Mag jij ze inschenken in 2 glaasjes? Ja. Ik morsen, hè? Ja, ik ga mijn best doen. Ja. Oh, oké. Kijk. Hoppakee. Goed zo. Hey, het gaat nog helemaal, niks vast vandaag. Beetje afkaneren. Oké. Oh, dan doe je dat echt zo? Je doet het toch altijd zo? Ja, precies dit. Precies dat. Tafel 3, hè? Gaat dat lukken? Zeg maar dat ik het gemaakt heb dat het extra lekker is. Hopelijk. Je gaat nou de toren opbouwen. Ja. Cacio met zalm, tonijn. Bedenk je ook zelf die gerecht? Of doe je dat nu weer samen? Eigenlijk gezamenlijk met de andere locaties. Oké. We proberen toch wel elkaar af te stemmen wat op elkaar komt. Ja. Dus we doen een beetje één lijn, een beetje. En die komen hier, in die bakjes. Ah, top. Ja, top. En dan krijgen we zoete. Dat zijn 2 personen. Dit is Blackberry muffin. Wacht even.
Kijk of dit wel te eten is, of we dit mensen kunnen geven. Is het lekker? Heerlijk, toch? Maak je nu zelf? Ja, die worden bij de bakkerij gemaakt van de Bijzonder Meer. Oh, Ja. oké. Eigenlijk alles gebak wordt zelf gemaakt ook door de jeugd, de jongeren van Bijzonder Meer. Oh. Zoet en zout. Bij de eetkamer Roensbroek wordt eigenlijk alles gebak vers gemaakt. We krijgen daar alles aangeleverd. En de kiesjes, Ja. moeten wij weer maar nog een minuut of 5 in de oven doen, een minuut of 6 in de oven doen. En die worden daar ook gemaakt. Oké. En dit is vegetarisch. Dus als mensen vegetarisch zijn, dan hebben we ook altijd een alternatief voor vegetariërs. Ja. En je ziet hier, we hebben ook smoothie gemaakt. En bij de luxe variant krijg je altijd een verse smoothie. En die maken we ook elke dag vers. Oké. Met yoghurt, met honing, met rood fruit, met banaan. En die krijg je daar ook elke persoon krijgt een glaasje met smoothie. Lekker. Deze mag je dan wegbrengen? Ja. Oké. Nou, welke tafel is dat? Tafel 3 Oké. is de achterste tafel van de ronde tafels bij de Ja, kijk. rechter. Oh. Oh. Dat is zonde dat jullie geen tafel 3 zijn, want anders hadden jullie deze gekregen. Helaas. Helaas. Maar jullie, ik wil niet veel zeggen. Hoe was het soepje? Was die lekker, het soepje? Lekker maar heerlijk. Oeh, ja. Heerlijk. Ik heb hem voor jullie ingeschonken, ik heb hem niet vanmorgen gemaakt, maar deze heb ik wel gemaakt voor jullie. Ik hoop dat die niet gaat vallen. Die ziet er echt mooi uit. Wie? Alles. Oh, ik dacht ik. Jij ook. Dankjewel. Hebben we ook geen kwaad genomen. Maar ik ga even uitleggen wat het is. Dat is lekker. Ja, dat Dat heb ik net geproefd. Dat is heerlijk. Ja, precies, dat is quiche. Brood. Oh ja, dit is een nudelsalade. Oh, carpaccio en zalm. Ja. Kan niet beter. Nee, dat kan zeker niet beter. Want ik heb hem gemaakt. Ja, daarom. Met heel veel hulp. Zullen we dan samen nog de smoeltjes gaan brengen? Of zullen we... Oh, jullie krijgen nog wat erbij. Nog meer. Oh, nog meer. Wacht. Ik kom zo terug. Want we hebben geen onderwegen. Ja. Ja. Wat is een noedelsalade? Ja, dat ding wat daar bovenop staat. Pasta salade. Oh, echt? Oh. Ja, weet ik toch niet. Wacht, kom eens. Ik zet deze hier neer. Nee, geef die maar hier. Ik maak van jullie een foto. Kijk eens, veel leuker. Kijk aan, mooi. Hartstikke bedankt. Alsjeblieft. Laat jullie smaken. Iedereen werkt hier zo stoer. Samen lachen, dat is fijn. Hier wil ik vandaag wel zijn. Van de keuken tot de vloer. Iedereen werkt keihard door. Met elkaar, ja, hand in hand. In ons vrolijke restaurant. Bij de eetkamer. 3 jaar met een jaar ertussenin. Oké, en waarom de eetkamer? Ik vind de jongeren heel leuk eigenlijk om mee samen te werken. Ja, eigenlijk dat. Ik heb een keukenopleiding gedaan. Oké. Oh, sorry. Ja. En wat vind je het leukst aan je werk? Toch wel het begeleiden van de cliënten hier. Ja. Ja. Wat is het leukste of het grappigste wat je hier ooit hebt meegemaakt? Oeh. Dat gebeuren denk ik wel leuke Eigenlijk dingetjes, hier ja. gebeurt iedere dag gewoon wel wat leuks, maar het grappigste. Bert, wat is het grappigste hier? Kom erbij staan, hè? Ja, vast en zeker wel leuks. We maken toch altijd grapjes dus. Ja. En dan willen Het is we niet zo leuke sfeer serieus, voelen. precies. En Ja, dat is wel het belangrijkste. het wordt ook waardeerd denk ik, hè. Natuurlijk zijn er wel eens momenten als we druk is dat we serieus moeten zijn. Ja. We willen ook dat ze wel een beetje bezig blijven en dat ze ook wel een beetje hun werk doen. Dat is Ja. ook nog heel belangrijk. Maar eigenlijk grap is de hele dag door hier. Ja, dat gaat eigenlijk wel de dag door. Ja, moet ook kunnen, ja. Ja. Kijk, zeg je gewoon eens bij iemand een ei op de kop wordt slaan, kan dat ook? Eigenlijk is het toch een regel dat we fysiek, we mogen niet elkaar aanraken eigenlijk. Ja, maar dat doe je het ei zo gooien. Nou, uitwijden.
Een uitsmeten, hoe gaat dat? Eerst met een ei bakken. Oké. Is goed, gaan we een eitje bakken, hè? Eerst een pan. Oh, die hebben we ook nog nodig, een pan. Pan. Oh, kijk. Die, Top, dan gooi je die erop. De pan. huis, Ja, die knop deze, ja. Top, en nu? en die. Die? Ja. Dankjewel. Ja. En dat was het. Ja, nu een ei. Oké, eitje. Ja. Ja. Nog een eitje? Schalen. Wacht. Niet zo. Je moet hem anders doen. Ik heb geklopt. Ja, niet in de pan. Je moet hem buiten de pan en dan breken. Ja, zet het dan. Ha! Kom je niet mee? Buiten, oké. Zo. Buiten de pan? Ja. En nu? Nee. Wat is? Niet zo. Je zegt buiten de pan. Nee, op de, zo erop tikken en dan hem zo erin laten. Hij zegt letterlijk buiten de pan. En Milan, deze wordt voor jou. Heerlijk. Oh ja, die schalen moet eruit, hè? Een beetje schalen is die daarin. Boter! Ja. Waar hebben we boter? De oven op. Oh! Nee, dat is chili saus. Groen het op. Boter. Dit wordt meer een soepje, denk ik. Dat moet je eruit strijken. Wat is het dan? Oh ja. Deze is nieuw. Oh ja. Dat is meer. Beetje zout of zo, peper. Ja, zo een beetje. Peper. Haaien. Ja. Ja, die ook. Ja, dat is goed. Iets te veel. Oeps. Nou, zal het zo door? Het zout is op, schijnbaar. Oké. En Milan? Milan, deze ga je eten, hè? Die ga je eten, Milan. Die wil ik, oh jawel, die ga je eten. Wat wil je er nog meer bij? Wat wil je nog? Ik haal je de dingen wat eruit, Milan. Dat is ook een beetje schalen, maar de zout kan toch gewoon... Spek. Spek? Ja, hij is spek. Oké. Ja. Kijk, dan pakken we spek. Ja. Spek. Wacht. Week spek. Oké. Oh, nee, het is klaar bijna, Milan, het eitje. Oh, het is een beetje aan het branden. Milan, een bord. Oh, Deze is beter. oh, deze, inderdaad, deze is echt veel beter. Let op. Oh ja, wacht, mag je die weer terug? Ja. Alsjeblieft. Ik denk niet dat je dat gaat proeven, Milan, de schillende saus. Zo, ja, die is klaar. Ga gewoon eten. Ik wil hem wel echt zien eten, Milan. Ik pak de kamer, kom hier. Jawel, jawel, die ga je eten, hè? Jawel. Moet Milan die eten? Nee. Nee? Wat? Nee. Oké. Ja, het is echt veel. Ben je met, Ik denk dat Michael dat lekker wel vindt. wat Michael? Nee, kom. Ga gewoon eten. Ja, hapje. Nee, Hapje. neem daar nog eerst maar op gedaan. Ik heb geen honger. Ja, ik ook niet. Dan ga ik wel naar de McDonald's. Oké, ik ga deze even weggooien. Echt kook ik wel alles. Dus. Ja, alles. Milan. Eet een echte kok alles? Ja. Ben jij kok? Nee. Oh. Ja, ik ook niet. Jij was toch kok? Nee, jij bent de kok. Ik moet even. Ik kan niks proeven. Ik hoor net, een echte kok eet alles. Alle stukjes hè. Nee, die heb ik al. Weet je zeker? Ja. Die pan is zwaar. Die pan, mensen, hoe weegt die pan? Ja, dat wil ik wel. Hoe weegt die pan? Die is super zwaar. Je moet je spierbal hebben om hier te werken. Ik dacht toch van niet. Oh je. Oh, dit moet wel een keer. Bro, die pan is zo zwaar, dat is niet normaal. Ben je maar oppassen, hè?
Ik ga voor jou proberen wat te maken en dan ga je mooi nog zo aan. Oh, die is wel... Het is wel een beetje aangekookt. Dan is die hele pan kapot. Kan ik hier €500 gaan betalen? Dit was echt niet mijn schuld, dit. Nee. Hoe werk je al hier? In het eerste jaar. Oké, hoe bevalt het je? Goed? Ja. Vind je het moeilijk werk? Nee, goed. Ja? Maar vind je het ook zwaar of dat niet? Nee. Nee? Heb je ook leuke collega's? Ja. Ja, en je bent ook altijd super vriendelijk hier, hè? Ja. Ja, wil je eens tegen de mensen zeggen dat ze ook hier moeten komen eten? Zeg maar, kom maar eens hier eten. Eten? Precies, en waar zijn we hier bij de Kamer. eetkamer in? Kamer. Goed, een Kerkrade. Top, Ja. dus mensen, kom naar de eetkamer in Kerkrade. Ja. En jij bent eigenlijk het gezicht van hier, hè? Iedereen kent jou. Ja. Wie is de allerbekendste persoon die hier ooit heeft gegeten? Wie dat je denkt van, boah, die was eens een keer hier. Dat weet ik ook. Bijvoorbeeld André Rieu of zo. Is hij al eens hier geweest? Wat, is André Rieu nog niet hier? Ja, ik kom wel eens eten hier, dat klopt. Maar, is André Rieu nog niet hier geweest? Nee. Moet hij eens hier komen? Ja. Dus wat zeggen we dan? André Rieu, kom. André, kom hier. Waar zijn we dan hier in? Kerkrade. Eetkamer, hè? De eetkamer. En wie nog meer? Wie moet nog meer komen? Wie wil je dat hier komt eten? Niet Justin Bieber bijvoorbeeld, hè? Maar wie wel? 2 idolen. Wie zijn jouw 2 idolen? Samen staan. Sam, en zijn die ook nog nooit hier geweest? Nee. En die wonen hier in de buurt? Nee, die wonen in Erleide. Wacht eens even. We gaan hem nu bellen. Wie wil je dat we bellen? Sam of Stan? Sam. Sam, oké. Gaan we nu bellen. Let op. Ja. Kom, we gaan even zo. Dan kan hij meteen meekijken. Kom maar. Ja, op de camera. Kijk of die opneemt, hè? Of die durft. Hoi Milan. Oh, hij duwt ons ook nog af. Hij doet Hij duwt ons af. Dus ja, we gaan maar regelen dat die komen, oké? Ja. Is goed. Moet er nog iemand regelen? Moet er nog iemand regelen voor hier? Ja, André Rieu hebben we nog een oproep gedaan. Sam en Stan, hè? Milan Ossen. Milan Osse, ja. Nu weet je waarom ik zeg Samen staan. Nee. Met idols. Daar werd Ja, de dan- fanclub van opgerukt. Nee! Ja. Ah, kijk. Maar dan komen ook Roda-spelers hier, Ja. toch? Wie is jouw favoriete Roda-speler? Koen Jansen. Koen. Oh, weet Koen dat ook? Weet ik. Nu wel, nu wel. Steeds poetsen. Steeds poetsen, hè? Of weer de wc niet. Oh. Vuilenzakjes. Ja, dan weer de doekjes. Ik zou wel handschoenen aantrekken. Oh ja, dat is wel, ja, doe maar. Oh, wc's poetsen, hoort dat er echt bij? Ja, en dan... Hey, ja, ik ben een dagje meelopen vandaag in de eetkamer, stage lopen. En dan moet gepoetst worden. Ja. Willen jullie poetsen? Ja, lekker dan. Ja, oké. Kijk, als de vuilenzak vol zit en dat is niet... Zo, moeten we echt de wc met poetsen? Ja, moet echt gebeuren. Ik wist niet, het is een taakje wat er is. Ja. Ja. We beginnen met de deuren? Oké. Dat kan ik nou. Ja. Deur, volgende. Zo. Zo. Zo is het niet. Mooi. Kijk. Ja, maar ik denk wel dat ik klaar ben voor vandaag. Ben je klaar? Ja, volgens mij is mijn tijd voorbij, toch? Nee, dat is nog lang niet voorbij. Oh, oké. Oh, dit doe je wel. Weet je wat ik ook kan doen? Als jij ze eerst doet poetsen, hè, dan doe ik ze na poetsen. Nee, dat zou niet eerlijk zijn, hè. Je kan wel afwachten, maar dat is niet... Nee, ik ga ook wel de wc poetsen. Het hoort erbij. Zo. Kijk. Oké. Zo.
Dit hoort er ook bij. Ik zal het nog weten. Doe jij maar. Dan doe ik de wc in wel, ja? Ja. Kijk mensen goed. Zo, hoppakee, schoon. Mooi. Oh, lekker. Zo, volgende. Kijk. Yes. Doei. Top. Oh je, weg ermee. Wat is het leukste dat je hier ooit hebt meegemaakt? Het leukste wat ik hier ooit heb meegemaakt. Het leukste wat ik hier ooit heb meegemaakt is dat jij hier bent komen eten. Oh, kijk, maar kom, ik heb net ook al gevraagd, ik heb net ook die vraag aan iemand gesteld. Hè? Wie is de bekendste persoon die hier ooit is geweest? De bekendste persoon. Ja. De Roda-spelers dan toch wel, want die komen hier iedere dag. Dus, En wie zou je heel graag willen dat hier komt of moet komen eten? wie zou je nog heel graag... Van wie ben je echt fan? Ja, Max Verstappen, maar die gaat hier nooit komen eten. Dat Je kunt toch een oproepje plaatsen? kun je doen. Misschien als hij een keer in Monaco is dat hij hierin kan vliegen. Kan. Max Verstappen, kom dan Kerkrade naar de eetkamer. Dan weet je, de beste plek waar je ooit kan eten. Precies. Allemaal Max Verstappen tegen nu. Nu, André Rieu, Max Verstappen en Sam San. Nou jongens, hoe heeft Dani het gedaan vandaag? Is hij aangenomen? Ja. Alle opdrachten goed uitgevoerd? Ja. Top. Nou, dan Dani, heb jij een certificaat verdiend? Oh. Alsjeblieft, ik heb Oh. Oh. het. Kijk eens. Ja, dit is leuk. Dank jullie wel. Nou, jij bedankt. Ja, hey. Ja, en ik kom wel eens vaker hier eten. Hè. En ik hoop dat ik hier mag blijven komen eten. Zeker. Ja. Ja? En Ja. als we hulp nodig hebben, dan bellen we. Ja, dat mag ook. Dat mag. Dat mag. Hey jongens en meisjes, heel erg bedankt voor deze leuke dag, leerzame dag. Toen ik mocht kijken achter de schermen bij jullie, hoe jullie het deden. Ik heb heel veel respect voor wat jullie doen. Jammer dat ik geen koekjes meer mag eten. Nee, dat mag je ook niet meer. Meer goed. Milan, zullen wij lekker wat eten gaan bestellen? Morrie zal ook wel honger hebben, hè? Heb je ook honger, Morrie? Nou, weten jullie misschien een leuke plek waar Danny misschien nog ergens stage zou lopen? Laat het hem weten, zou ik zeggen. Ja, in een reactie. Dankjewel dat ik hier mocht zijn en tot de volgende aflevering.